Dus we zijn naar Polen gegaan omdat we straks in de maakfase van de voorstelling ook willen spreken met Polen. We willen graag dat er een cast is van Poolse en Nederlandse acteurs. En het allerliefst willen we ook de voorstelling in 2019, nadat we hier hebben gespeeld, ook daar spelen. Ja, we gingen eind oktober, omdat toen het Dialogue Festival plaatsvond in Wrocław. En het Dialogue Festival is een belangrijk Europees theaterfestival. En zoals zij het zelf zeggen, verbinden zij eigenlijk de oostelijke wereld met de westelijke wereld. Nie ma dla mnie rady. Darmo podajesz talerze. Co dasz, to ptactwo zabierze. Nie dla mnie, dziady. Muszę dręczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrządzenia Boże. We hadden een persoonlijke gids en dat was Redpat Kleinstra. En Redpat is een in Nederland geboren man. Hij heeft een Nederlandse vader, een Nederlands-Friese vader en een Poolse moeder. Hij is opgegroeid in Nederland, heeft hier ook zijn middelbare school gedaan en is toen voor zijn theateropleiding naar Polen gegaan. Is toen daar blijven wonen, maar heeft bijvoorbeeld afgelopen jaar ook nog een productie gedaan met Theater Utrecht. Dus hij was voor ons de ideale persoon omdat hij ons perspectief kent en het Poolse perspectief. En met ons meedenkt qua inhoud, maar ook qua hoe we het kunnen organiseren. En dan gaat het over hoe kan je de juiste Poolse acteurs vinden die in aan zo'n productie kunnen meewerken. Dus